Somos medio hueco. Pa-picture ka naman tayo. Ayan, dalawa. Mitä? Там переночую 2 ночи. Keskellä tulee. Näettekö tätä? 밥 안 먹고 그냥 수영장 갔다가 끝나면 나와서 같이 먹을래? Будете покурить?
kijken. Als zij weggaan. Te pongan aquí en la plaza y... En la plaza. Noem maar aan. Eerst door bij jou. Start off at 5, people coming for a weekend. Gelsene. Mama. Ja, het woord ja, met woord aan en ik denk volgens mij ijs. Oh. Misschien wel eens ja of niks. Dat is volgens mij ijs. We zitten hier. Ja, dat is volgens mij ijs. Ik denk ja. Depois apanhámos o autocarro e fomos para São
Ja, ongeveer. Ja, ongeveer. I want to have this look. Mama, doe niet aan de gang. Ja, maar ik was zo bang dat ik denk, het zou wel heel Zeigen Sie mir nochmal, weil das wirklich was